Yo, gestresseerd en welkom bij weer een nieuwe video op het kanaal van Fish. En vandaag doen we weer Road to Life Infected DNA Bomb. En vandaag beginnen we op Recovery. En zoals ik elke aflevering zeg, hopelijk halen we vandaag de DNA. En ja, het zat tot nu toe een beetje tegen. Ik heb al echt super lang op zitten nemen. Maar het, gewoon mensen zitten de hele tijd op glitches. Of ze gaan dood en dan bewegen ze niet meer. Dan kappen ze er gewoon mee, dus dan staan ze gewoon stil. Dus dat was gewoon super irritant. Ik ben gewoon echt al best wel lang bezig, zeg maar. En ja, ik was eigenlijk al gisteren bezig met dit op te nemen, maar... Ja, als iedereen de hele tijd op glitches gaat zitten, dan schiet het niet echt op. Als iemand op een glitch zit, dan... Ja, 9 van de 10 keer leave ik hem gewoon meteen. Want dan denk ik van, jezus. Die gast kan natuurlijk makkelijk een DNA halen. Maar gewoon iedereen kent hier ook glitches. Bijna op elke map is er gewoon een glitch tegenwoordig. Dat is gewoon echt niet normaal. Je moet ze gewoon echt fixen. Maar oké. We spelen vandaag met dit hele fijne beurswapen. Maar niet juist. Maar ja. Dat niet echt mijn favoriete wapen. Maar je weet het maar nooit. Die laserbeams waren natuurlijk ook niet meer favoriete wapens. En daar had ik ook best wel hoge streaks mee gehad. Dus het kan gewoon altijd. Deze mensen gaan best wel snel dood. Dit gaat tot nu toe best wel snel. En we zitten nog maar op een 2-kill-streak. Ik weet niet of dat heel fijn is. Maar een 2-kill-streak is niet echt mijn... Niet echt mijn ding. Ah! Shit! Waarom gaat het zo snel elke keer? 4 om 1, nou dat is niet zo heel erg lekker. Maar oké. Okay. En het zit er alweer op. Wow, dit was echt het snelste potje ever. Vorige aflevering was dat ook al zo snel. Echt, die DLC maps gaan echt te snel voorbij. Maar ja, moet je dit zien. Ik was bijna de langste overlevende. Ik was de tweede plaats. Maar ik heb maar 1 minuut en 9 seconden volgehouden. Moet je nagaan, dat is gewoon echt niks. Dat is gewoon echt een razendsnelle video. Maar ik zoek even nog een lobby. Dit was tenminste een normale lobby. Dus ik blijf gewoon ook in deze lobby. Dus tot zometeen. Oké, nou map nummer 2 is Score. En ik had net al een match gespeeld, maar toen werd ik de eerste infector. Dus ik dacht, dat laat ik er maar gewoon weer uit. En iemand is me ook gejoined. Dat is Xtink Killers. Dus ja, zolang die mij niet killt, maakt het me niet zo heel veel uit. Maar het is gewoon lastig om dat tegen te houden, dat mensen me joinen. Want ik sta gewoon altijd online. En ik speel altijd met followers als ik livestream. Dus ik voeg altijd iedereen toe. Nou, ik ben hem gelukkig niet. Dat scheelt weer. Daar was ik even op aan het wachten. Maar ja, iedereen kan me gewoon de hele tijd joinen, dus vandaar. Het valt me op zich nog redelijk mee dat er maar 1 iemand gejoind is in de laatste, nou, 4 afleveringen ofzo. En we spelen trouwens met de SN6, dus dat is op zich wel een fijn wapen. Maar nou weer niet overdreven fijn voor deze map, moet ik zeggen. Want dit is wel echt toch wel een hele behoorlijk grote map. En het wordt ook weer gewoon een lastig ding om op deze map ver te komen. Oké. Okay. Ik denk dat we maar gewoon een beetje rond moeten gaan lopen op deze map. Kijken of we enemies tegenkomen. Als we hier op één plek blijven, gaan we sowieso dood. Want dan gooien we met die dingen natuurlijk. En ja, dan zijn we sowieso de shark. Oh shit. Ah. Oh kijk, hier heb je hem. Het is helaas geen Nederlander. Anders was het wel leuk geweest dat hij in deze video zat, maar... Helaas. Hop. Oké. Okay. Het is wel een gevaarlijke plek om te blijven misschien. Maar op zich ook wel redelijk nice om kills zeg maar mee... Zeg maar om in op te pakken hier zo. Holy shit, oké. Okay. Dat ging bijna... Dat ging echt bijna verkeerd. Het scheelde echt mijn haartje. Als het iets beter was geweest had hij me sowieso gehad. Maar... Oké. Okay. Oeh,
Spijt mijn teammate. Ik had mijn teammate daar kunnen redden. Maar dit begint op zich wel weer wat gewoon beter. 6-0, maar ja, submachine gun. Dus dat maakt ook wel, mijn mening, toch wel iets makkelijker. Shit, ik gleed helemaal weg over die zijkant. Dus niet eens dat het kon, maar oké. Oh, hoppakee. Nog een keer met dat ding. What the fuck? Ah! Kom op, man. Deze maps die werken niet echt lekker mee. Nou, ik doe hierna nog wel een potje. Dat is natuurlijk helemaal niks, dit. Gewoon, deze potjes duren gewoon zo kort. Dat is gewoon niet normaal. Het is gewoon veel fijner wanneer het wat rustiger gaat. Blijf ik ook maar dood gaan hier zo. Nou, er zijn nog twee enemies over. Daarna doen we gewoon nog even één potje. Man. Tjong jongen. En normaal, ik upload ook altijd gewoon als ik één keer slecht ga of zo, dan upload ik het ook gewoon. Dat maakt op zich niet zo heel veel uit. Anders is het natuurlijk ook niet meer eerlijk. Ik kan wel elke keer mijn beste gameplays pakken, maar ja, ook niet zoveel nut. En dan duurt het nog langer om op te nemen. Nou, hoppakee. Nou, dit was de score. Hele gezellig map. Ik ging 7-0. Meh, niet zo goed. Vorige aflevering ging ook niet zo goed. Die aflevering daarvoor ging wel goed. Maar ik ga even nog een game zoeken en dan ben ik zo meteen terug. Oké, nou, map nummer 3, dat is Retreat. Er zitten heel veel glitches op deze map, maar ik ga hem gewoon uploaden. Dus ik heb net ook alweer een match gespeeld en toen kwam ik mid-game. En toen was ik iemand aan muten, want iemand zat kaart schreeuwen en toen werd ik meteen genaaid. Dus dat was heel fijn. Maar in ieder geval zit het voorlopig nog niet mee. Het gaat gewoon allemaal niet goed meer. Hey, Damon. Oh mijn god, hou je klep, man. En we spelen weer met een laserbeam. Like, gewoon een van mijn minst favoriete wapens gewoon die we nu hebben. Ik heb deze gewoon ook nog niet eens één keer online gebruikt. Terwijl ik er echt 20 verschillende elite variants van heb. Maar nog gebruik ik hem echt gewoon nooit. Oké. Meestal speel ik gewoon met de bal of de ASM1. Niet dat ik de speakeasy heb, maar ik heb wel de bel obsidian seed, dus dat is best chill. Nou, komt er nog wat van. Nou, als jullie trouwens ook gewoon willen joinen, jullie kunnen gewoon joinen. Ik invite altijd mensen tijdens de stream gewoon. Iedereen die gefollowd is op mijn Twitch, zeg maar, die invite ik gewoon. Ja, nu niet. De mensen die nu erin zitten, die joinen gewoon. Maar dat komt gewoon omdat ik gewoon nooit offline sta. Dat boeit me ook niet zoveel. Zolang ze mij niet achter mij aan blijven rennen en shit en gaan kutten, vind ik het goed. Want als je wel gewoon gaat kutten, dan smijt ik je gewoon meteen naar mijn vriendenlijst natuurlijk. Nou, hier kom jij. Oké. Weet het, die verkeer heeft wat shit neer. Oké, zo. Sowieso dat hij daar een tactical insertion heeft neergegooid. Dat weten we natuurlijk allemaal. Waarom pakt hij hem nou niet op? Ik kan mijn ding niet meer oppakken. Ik wou hem iets verder weggooien. Jezus, het spel is ook echt aan alle kanten kapot. Mensen die doodgaan, die in de lucht blijven hangen en shit. Scorebord dat in mijn beeld blijft staan. Dat gebeurt ook eigenlijk alleen maar in Infected. Hoppakee. Nou, we beginnen 3-0. Enemies zitten alweer te lieven. Dat is echt heel chill, maar niet eens. Dat is ook gewoon echt het meest irritante ding ever. Dat mensen de hele tijd gaan zitten lieven. Maat, ik zag je. Hij wist dat ik hem had gezien en nog bleef hij daar maar een beetje lopen. Ik moet zeggen dat dit misschien niet de slimste plek is, vooral omdat dit meer een long range gun is. Ik sta redelijk short range hier. Maar ja, zolang het goed gaat, waarom niet? Ik zou ook dat schild dus wat vaker moeten gebruiken, vooral als mensen me op long range zitten te challenge met dat ding. Maar het is nou niet echt iets dat ik... Komen ze allemaal bij mij staan?
Oké, iedereen is gewoon geliefd. Ze spelen nog maar tegen twee enemies. Dat is gewoon precies wat ik bedoel. Dat is gewoon echt te vervelend gewoon. Kom eens even hierheen. Waar is het nou weer heen? Nou, iemand anders is weer dood. En weer geliefd. Volgens mij. Gewoon echt, iedereen blijft gewoon lief. Dat is gewoon echt te vervelend. Ze zit er ook echt geen vaart in. Helemaal niet als ze niks doen. Hey, beter is deze game niet zo weer afgelopen. Dat het weer zo eindigt. Dat vond ik echt gek. Dat zou echt de 20ste keer zijn in het opnemen in 2 dagen of zo. Dan had ik gewoon echt serieus maar 2 kills of zo. En dan gingen ze gewoon. Kapten ze gewoon met spelen. En dan was de game gewoon afgelopen omdat ze dan hadden gewonnen. Ja. Dat kan ik natuurlijk niet uploaden, want dat ziet er ook niet uit. Dan kan ik net zo goed een 1-killstick uploaden, bij wijze van spreken. Nou, ik wist het. Ik wist gewoon dat hij me ging challengen. Oké. Nou, in ieder geval gaan we nu 8-0. Dat is in ieder geval... In ieder geval wat. Die gast gaat sowieso voor problemen zorgen als ik hier blijf staan. Hopelijk niet al te veel problemen. Van die doodgaan problemen. Want daar hou ik niet zo van. Hop. Oké. 10 kills ziek. Dat begint er al mee op te lijken. Yup. Die gast blijft komen. Oké, zo. Sowieso dat er eentje ook achter me gaat komen, ik zweer het je. Dat bedoel ik al. Hoppa. 12 killstreak. Ah, come on. Ik spring nou tegen mijn teammate aan, ga ik dood. Nou, een 12 killstreak, daar kan ik op zich redelijk mee leven. Ik spring gewoon tegen mijn teammate aan en daardoor ga ik dood. Jezus, en deze gast zit sowieso, ja, weer in die fucking glitch. Jezus, wat een mongolen allemaal. Wat is er nou ook leuk aan om daarin te zitten? Dat snap ik echt gewoon niet. En iedereen uit mijn team liefde ook weer gewoon. We zitten nu gewoon 4 tegen 3 te spelen. Nou, dit was dus de reden waarom ik zoveel struggles had. Met opnemen. Iedereen gaat er binnen zitten kutten. Ik ging ook gewoon dood omdat ik tegen mijn eigen teammate aan spring. Dat is ook gewoon echt te kut. Die teammate besluit opeens om naast mij te gaan staan. Ja. Daar kan ik natuurlijk ook niks aan doen. Oh mijn god. Die YouTube struggles. Dat is misschien ook wel gewoon een van de redenen waarom ik niet meer zoveel upload op YouTube. Gewoon, gamen is gewoon echt zoveel minder leuker. Vooral als je Call of Duty doet. Je moet de hele tijd, zeg maar, gewoon irritante dingen doen. Vooral met dit soort series. Ben je gewoon bijvoorbeeld 2 uur bezig met opnemen en alleen maar mensen die lopen te kutten en te kloten en shit. Nou, hopelijk eindigt het gewoon over 28 seconden. Sowieso dat eentje zich weer dood laat gaan ofzo. Dat is ook altijd weer zo. Die gast zit nu gewoon weer op een 18 killstreak. Terwijl hij eigenlijk gewoon niks heeft gedaan. Alleen maar in dat ding heeft gezeten. Dus dat staat helemaal nergens op. Nou. Ja, fuck it. Ik ga niet eens proberen te killen. Nou. Dat was dus de hele tijd wat bij mij gebeurde. Maar dan won ik de hele tijd. Omdat die mensen niks meer deden. Maar ja, die mensen zaten allemaal op een glitch. Dus ik dacht van, ja, fuck it. Ik kan hem wel doodschieten. Maar dan moet ik weer, dan moet ik weer 1 minuut 50 lang gewoon proberen die mensen uit die glitches te stompen. Maar dat werkt toch niet. Ik heb geen flauw idee hoe ik in die glitches kom. Maar in ieder geval, bedankt voor het kijken naar deze video. 12 killstreak, hoogste killstreak van vandaag. Niet zo heel chill. Maar ja, ik laat het er maar gewoon bij. Want ik word
echt helemaal gek van al die vervelende mensen hier zo. Dus in ieder geval, bedankt voor het kijken naar deze video. Drop even allemaal een duimpje. Volgende week weer een nieuwe aflevering. En tot de volgende keer. Laat ons zo, peace. En tot dan. Later. Joep.